CGTC mokt met bekende Grunnigers. Een programma over de Grunnige tol. Dit is Grunnigers voor Grunnigers. Vandaag ben te gast multi-instrumentalist en zanger Arnold Veeman en dichteres-schrijver Fieke Gosselaar. Fieke, doe schrift zowel in het Grunnigs als in het Nederlands. Ja, ik doe mijn romans, doe ik eigenlijk in het Nederlands, of wat langere verhalen, en de columns en gedichten in het Grunnings. Ja, een roman, om dat helemaal in het Grunnings te doen, dat lijkt me wel heel lang. Maar voor poëzie is Grunnings, vind ik het ook een hele mooie taal, omdat het vanzelf al zingt. Ja, maar ik denk dat zal dan toch ook met het Nederlands, met het Grunnigs voor een roman zo wezen. Ja, maar dat droogt nooit zo echt voor, een roman. Nee, zo bedoelst toe, ja. Dat is meer om te lezen. Ja. Arnold, du bent vanzelf ook tekstschrijver. En hoe is het schrijven met Grunnigs? Hoe is dat voor die? Ja, al natuurlijk eigenlijk. Ik kan meer nadenken over woordgebruik. Ik heb veel van Jan Siebel geleerd in het schrijven. Dus taalkundig ga ik met dat gouden hoofd. Ik vind het mooi om zoals dat ook in poëtische vorm te doen. Maar dat heb ik ook in het Nederlands en dat heb ik ook in het Engels. Eigenlijk voor mij moet dat niet zoveel goed. Alleen nog het Grunners, dat valt wat dichterbij voor mij. Omdat ik, ja, ik ben dan in de stad geboren. Voor de eerste 3,5 jaar ben ik opgegroeid in Pieterziel. En dat is bij Boetenpost, tussen Boetenpost en Griepskerk, op boerderij. En daarom dat hij tol voor mij ook altijd een beetje weer omgriep of teruggriep naar die tijd. Dus. Fieke, ik ben toch nieuwsgierig. Wat is nou de kunst van het schrijven van een gedicht bijvoorbeeld? Ja, dan heb ik eerst een idee. Ja, ik heb van me het idee over weer zo'n peutergedicht. Van, ik wil wel iets doen met dat Stien eigenlijk nooit wat eet. En dan probeer ik Ja. soms. En dan probeer ik dat toch een beetje weer in korte zinnetjes te vertolken. Nooit iets herkenbaars. Ik ken hem wel down, ik heb hem niet, dan willen we ook waar we het over hebben. Ja. Nou, zo maar. Oké. Nou, maar hij kan nog allemaal veranderen, want hij is dus echt vers van de pers. Ja, wie ben nog nooit al te kritisch. Oké. Zou nou, een boontje, zegt mama. Mijn baard is roze, mijn lievelingskleur. Er staat een poeske op. Ik schroef een boontje op ziet en het kind poeske beter zijn. Een boontje, zegt mama. Een boontje, dan krijgt ze een ijsje, zegt papa. En het boontje is op. Ja, typisch, toch? Ja, ik vind hem al wel mooi. Ja. Maar misschien blijft het ook wel zo. Als ik met Jan Siebel werk, dan krijgt er eigenlijk van mij altijd een melodie. Met een gitaar erbij. En dan had er al alvast een beetje een houvast. Een dictie, een ritmiek. Mocht dat het misschien ook makkelijker voor die. Ja, misschien is dat nog nooit doen zo, maar. Nee. Ja, misschien dat als zo'n leidraad is, dat het doordeur wat makkelijker wordt. Zo van, nou, ik heb zoveel. Hoe zeg je dat? Dit en dat aan ritmiek, door moet ik woorden op verzinnen. Begrip ze wat ik bedoel? Ja, ik begrijp wat je bedoelt. Ja, ik heb het nog nooit doen. Ik kan het een keer proberen. Ja, kinderen. Ja. Ja, liep me wel leuk eigenlijk. Ja, wat nice. Ja. Maar dan moet het zeker bij lightteksten, maar het zeker wel op riem. Meer. Nee, dat is nooit. Nee, dat durf ik eigenlijk ook nooit. Nee, Dus- oh.
Nee. Ik dacht dat het Nooit- makkelijker controle was. Dan. Maar wel klank. Maar dat doe ik zelf ook al wel. Mhm. Nee, dat heeft nooit altijd. Ja, soms is het mooi om te doen, maar dat heeft nooit altijd. Nee. Dus maar bij dit is dat afgesproken. Hè? Dan stuur van op naar Fieke. Ja. En dan kan Fieke door mee aan de slag. Ja, Ja. leuk. Ja, Leuk. goed gedaan. Leuk. Ja. Ja. Arnold, toen heeft hij dat nummer geschreven voor de Pune. En ja, dat is ook totaal geen echt commercieel nummer. Best wel een stoer nummer. Ja, het was nooit oorspronkelijk geschreven voor koning, hè? Dus het is nooit, ik heb het gewoon bedacht omdat ik daar in Grun woonde op Bossendijk. En ik s'nachts nooit studeerde, gewoon op struuttocht, gewoon door de stad. En daar kwam ik allerlei dingen tegen. Zwervers die op dronken op de grond liggen, op vismaat. En deze lui lijkt door, hoe zeg je dat, overdag nog steeds. Ja. Dus daarom de zin van de nacht wordt al middag op zuik naar de stee. Nou, dan worden die weer wakker. Kut, wat moet je Ja. we moeten eigenlijk we moeten eigenlijk ergens onder het dak, want het regent. Ja. En die zin, die lukt ook totaal niet. En daarmee geef ik eigenlijk de beschonken toestand geef ik daarmee weer. Althans, te proberen. Ja. Ja, de gemeente heeft me daar gevraagd van of ik dat nummer ook uitvoeren wil voor op Koningsdag 2018. En als eerste reactie komt er bij mij omhoog van ja, maar ik ben een republikein, dus ja, weet ik nog nooit. Maar ik heb het toch doen, want ik heb toch wel gedacht van ja, dat is toch ook wel leuk, gewoon leuk. Door worzen en de regen, de dag en de nacht, alweer deur je bewegen deur. Stroten en stegen op oog in een kroeg, stijgt de vlam van je leven en lopend over het hoge der aarde en is nog een in en groepen weer oorboven. Al verder nog verder, van toren tot aan, Martini verrassend ogen links van de roemte, een vlammende lellende leemte gevis, van alvis maakt het liekt wel een dreum. Mijn gruniger stad, met nuvere stroten, vol lichtlochje dat is mijn gruniger stad. Mijn gruniger stad, besluit me zo weerstig liggen als ik die touw kom wit voor den stoof bij. Jong vuur brandt in mij, mijn gruniger stad. Mijn gruniger stad, doe me zo luchtig, van hoog naar op deel tussen het rand en het wat, scheen mijn gruniger stad. Maar een moog is toestand, voor mijn gruniger stad. Ja, dat kriegst u zo lang, ja zo lang, wat als tu wils. Kiest u wenstig, oorst jogen dwars deur de volkenstroot tot het deur aan het einde bij je laatste perron. Door kiest u twee dingen down, en of weerom ik hoor niet mimmeren op Kerkhof Maria, hier ligt geen meer te wachten op die. Als tu voortmaakt naar het park over het brug, over het water op weg, naar het geluid van de ijzeren slang die al kropt over het geripte, was lang zo'n wakker deur, zon en regen. De nacht wordt al middag op zuik, Noordenstein. Mijn gruniger stad, met nuvere stroten, vol lichtloch dat is mijn gruniger stad. Mijn gruniger stad, besluit me zo weerstig, liggen als ik die touw kom wit voor den stoof bij. Jong vuur brandt in mij, mijn gruniger stad.
verstaat, maar eenmaal is toe plat. Voor mijn groene Fieke, als laatste, heeft u nog een mooi gedicht voor ons? Dan was ik in New York en het gaat over dat we in de metro zaten. Want in het Grunners kiest natuurlijk ook prima over van alles dichten. Hè? Ja. De Q, dat is de metrolijn. De zuiden naar de Q, blinde man op gele lijn, luistert naar een Spaanse vrouw. Hij spreekt alleen nog Engels en Arabisch. Ondergronds is een andere wereld, een andere tol. Blauwe, rode, bruine lijn. De A naar de L, naar de V, naar de 6. Mensen lezen Bauch, eten pinda's tot Canal Street, Wall Street, Blake Street. Straten verroden niks van gegromd tunnels, van stille mensen die in het licht voorbij gaan. Er zit alsterk ritme zit erin, hè? Ja, er komt een raptekst van me. Ja. Maar dat zal ik niet bestoren. Ja, wel mooi, wel mooi. Ja, Weer toch al beeldend, hè? Ja. Ook geliefd weer een blootje biedt.